Wees net bang, maar wel voorzichtig. Bij die woorden neemt de heid van Lilan afscheid van haar en zet hij haar af bij de grens naar Turkije. Lilan is zontje. Het is oorlog in Aleppo en haar burden binnen al naar Europa vlecht. Ik zei dit, Alinne, in een te Lietse boord. Alle keren dat ik brut dacht ik die woorden van heid en koe ik verder en kwam ik lang om let om. Ze komt bij schrijfster Hanneke de Jong in contact via social media. Het contact wordt een relatie. Zeker nadat de schrijfster via Facebook met de mem van Lilan praat. Ja, die mem die heeft gewoon een heel soort vertrouwen in mij. En wij binnen nou ik sisters. Nou zie ze dat misschien in die culturen ik wat jeder als bij u. Maar het is wel tekenend. Ja. Dat ik Hanneke nou ken, dat is in dit hele verhaal wel het goeie wat mij ook kwam is. Dat ik haar nou ken. Ik heb zelf een dochter en dat zei ik in die mem van als het oorsom wie, zo zou hetzelfde doen. Ja, dat is iets van memmen, denk ik dan. En zij is een mem uit Friesland en een mem uit Syrië. Ja. Heel erg met elkaar verbonden op dit stuit. Ja, heel bijzonder. En dat is echt heel bijzonder en dat vind ik nog het bijzonderste van alles. Ik neem haar mijn tweede mem. Ze is er altijd. Ze zwaagt ervoor dat ik net brek. Ik neem haar mijn tweede mem. Het indrukwekkende verhaal van de vlecht is te lezen in Wees net bang, dat van de morgen presenteren waard. Jere met de Friese jeugddramaserie Bosk van de Omroep en het lesproject dat erbij is. Het project Lees Nou van de AFOEK, Cedin, de Bibliotheek, Tresor en de Omroep wil 13 en 14-jarigen met meer nog Fries lezen litten.